De rijstboeren in Ikeri kampen met watertekort om hun rijstarealen te bevloeien. VHP-parlementariër Nisha Jakri zei gisteren in de Nationale Assemblée dat hiermee de rijstboeren in een veel moeilijkere situatie komen, gezien ze reeds zijn begonnen met grondbewerking. Ook al zouden de boeren extra kosten willen maken om water te pompen, er is gewoon geen water. Er is minimaal een half miljoen SRD-schuld op elk een landbouwer die ongeveer 25 hectare aan het beplanten zijn. Ik wil via u concreet weten van de regering, menen ze wel met de rijstsector? Of gaat de regering over 4 maanden weer aangeven dat de kwaliteit van de paddy niet goed is, samen met de rijstverwerkers, zodat ze dan weer hun prijzen, hun bedragen niet krijgen? Ik vraag nogmaals aan de regering om nu al ervoor te zorgen dat de landbouwers geen dupe van worden. Dat ze dan hun water krijgen, genoeg water wat ze nodig hebben voor hun rijstarealen. Ook Mahinder Yogi van de VHP zegt dat de rijstboeren niet uitkomen en is van mening dat producenten beschermd en ondersteund moeten worden. Terwijl de rijstboeren hun uiterste best doen, wordt er volgens Yogi vanuit het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij geroepen dat de rijst niet van goede kwaliteit is. Van LVV in Nikeri, de minister van LVV zegt, de paddy is geen A-kwaliteit, geen B-kwaliteit, geen C-kwaliteit, maar het is D-kwaliteit. Ik vraag mezelf af of de minister is voor de sector of de minister is voor enkele pelmolenaars, voorzitter. Maar als dat zo is, voorzitter, en de minister geeft aan dat het El Niño effect daar haar invloed heeft doen gelden, betekent dus dat er een calamiteit is. En wanneer er een calamiteit is, voorzitter, dan moeten de mensen geholpen worden om weer op te starten. De mensen vragen geen subsidie van die regering. Maar het is een situatie buiten de invloedssfeer van die mensen om, voorzitter. En wij vragen de regering, voorzitter, inderdaad om die mensen te ondersteunen. Het gaat om ons volksvoedsel nummer 1, voorzitter. En ik wil vragen welke site dat er gebruikt zal worden bij Prins Bernhard Polder. Want er is aangegeven dat men daar gaat voor beter site zat en beter kwaliteit. Die Maleisische ras, voorzitter, hebben niet de boeren gebracht in Suriname. Maar die Maleisische ras is door Adrian aangemoedigd, voorzitter, en voorgesteld aan de mensen. Yogi meent dat de kwaliteit van de rijst buiten de schuld is van de boeren.